AJ. En AJ bestaat uit Eelco. En ja. Eelco is de directeur en hij heeft mij ook verteld, de boekhouder. Ja. Oké. Okay. Ja. En we hebben Sander. En Sander die is de designer. En we gaan er binnen en we gaan eens even kijken wat ze van de trailer van de Broerstuks gemaakt hebben. Maar ik heb in principe het ontwerp klaar. Mm-hmm. Moet ik hem even terugzetten, zeg maar. Of, want nou, je hebt natuurlijk zelf het ontwerp min of meer gemaakt. Nee, dat heb ik niet gedaan, want dat is Sher gedaan. Oké. Okay. Nou, dit is je eerste ontwerp, dus zoals je hem zelf hebt voorgesteld. Op zich hartstikke goed natuurlijk. Mooi fris beeld aan de zijkant. Nou, een paar dingetjes die wij zelf direct al zoiets hadden van... De eerste indruk is vrij druk. Je oog, zoals wij ernaar kijken, we kijken altijd een beetje van... Is het vriendelijk voor je ogen, zeg maar? Is het rustiger? Waar kijk ik langs? Nou, wat hier gebeurt, je knalt hier en je oog gaat alle kanten op, zeg maar. Dus waar komt dat door? Omdat je hebt hier een blauw paard op een groene achtergrond die heel veel, een beetje een raar contrast heeft. Dus daar trek je al naartoe. Je hebt hier een heel groot beeld, maar eromheen gebeurt heel veel met al die hartjes. Die zijn zo hard aanwezig dat je gaat eigenlijk van links naar rechts. En wat wij altijd een beetje proberen is dat je... Het totaalbeeld moet vrij rustig zijn en je wilt de focus op de plekken daar waar jij wil dat ze zijn. Nou, dat hebben we dus een beetje mee gestoeid. Maar we hebben natuurlijk wel een beetje de ingrediënten overeind gehouden zoals die erin staan. Als wij dan kijken naar ons ontwerp wat wij ervan gemaakt hebben. Ja. Nou, dan begin je eerst eigenlijk een beetje van te kijken van wat was voor ons nou... De basis is natuurlijk dit beeld, het grote beeld. Dat is daar wil je je focus eerst op hebben. Want dat is wie jullie zijn en dat is waar het om gaat. Precies. Hebben we gezegd van, oké, die zo groot mogelijk erop zetten. Dus dat is onze focus, dit is het belangrijkste wat er is. Dus die hebben we als basis gepakt van daaruit gaan we werken. Daar willen we naartoe. Nou, is natuurlijk daarnaast jullie naam is van groot belang. Dus mooi, hè? Zo komen we tot een... Hoe cool is dat dan? Ontwerp. Gaaf. En dit kunnen jullie met alles. Ja. Heb je nog andere die je kan laten zien? Zeker meer gemaakt. Absoluut. Want wij zijn natuurlijk super gaaf, maar er zijn natuurlijk mensen die dit gewoon... Zijn meer zelfs gaaf. Dit nog steeds hysterisch vinden. Er zullen vast ook andere dingen zijn. Ik ga even wat opzoeken. Ik mocht met Eelco mee. Ik ben nu bij de beletteraar. Dit gaat... Totaaldesign in Hoogeveen. Totaaldesign in Hoogeveen. Eelco die heeft het ontwerp laten maken door Sander. Die hebben jullie hiervoor gezien. En we zijn nu dus bij Totaaldesign. En die plakken het op de trailer. Daar krijgen jullie apart helemaal een video van om te zien hoe dat dan gaat. Maar we gaan nu even kijken hoe dat uit een printer komt. Het is daar wel een beetje net stil. Dat is jammer. Het geeft zo te lopen als het goed is. Oh, moet even wachten. Kijk jongens, hier komt het dus uit. De meneer voelt even. Hij heeft blijkbaar even liefde nodig voor het apparaat. Zo groot is het dus. Dit kan je allemaal op wat dan ook laten plakken. En zo komt het dus uit. Zo dichtbij houden. Kun je dus voorstellen dat dat ding dat op de trailer moet, heel lang staat te printen. Ik weet niet hoe lang, maar wel heel lang. Nou, de trailer staat dus hier achter mij. En via de timelapse kunnen jullie straks zien hoe dat in één keer helemaal gaat. Maar ik laat hem ook even van dichtbij zien. Kijk, eerst wordt het dus geprint. Nou, daar krijgen jullie aparte beelden van. Dan wordt het opgeplakt. En als je dan klaar bent met plakken en het goed gedaan hebt, dan wordt het dus zo. En dan hebben ze hier nog een fotootje hangen van hoe het moet worden. Dus dan zie je dat er nog van alles tussen komt. En dat het dus nog niet zo simpel is. Dus een trailer in elkaar gezet of een paardenwagentje of nou ja, volgens mij zou het ook wel lukken met een vrachtwagen en misschien nog wel met een caravan, maar net wat je leuk vindt. Je hebt die van Douwe Bob gezien en dat was gewoon een caravan, dus in die zin kan je ervan maken wat je zelf leuk vindt. Heb je meer vragen voor of voor Eelco of voor Sander, zet ze dan hieronder in de comments en dan zullen ze vast nog wel bereid zijn om daar antwoord op te geven. Wil je meer informatie over je eigen trailer, wagentje, wat dan ook laten beplakken.
staan hieronder ook de gegevens. Kun je naar de website en contact met ze opnemen. En ik weet zeker dat ze je heel goed zullen helpen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Ik zie je graag in de volgende video. En vergeet vooral niet te abonneren. Doe een duimpje omhoog als je hem leuk vond. En tot de volgende keer. Doei!